Dit keer nemen we de Joy mee op vakantie en gebruiken we folie van de Action. Veel kijkplezier! Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Be Creatief. Dit keer heb ik mijn Joy meegenomen op vakantie. Wat is het ook een makkelijk dingetje zeg. Hij is zo klein en compact dat je het gewoon echt mee kan nemen op vakantie. Gaat heel makkelijk, je neemt wat spulletjes mee en je kan zo op vakantie ook aan de slag. En dat is dus het fijne van de Joy. Dit keer ga ik een kaart maken met folie van de Action. Dit is de folie die ik bij de Action heb gekocht. Het is een Rainbow Heat Active folie van Craft & Co. Dat kost niet zo heel veel, volgens mij nog geen euro. En ik dacht, nou, ik ga het gewoon proberen, ook al staat de heat op. En ik ga het proberen op gewoon een 30 gram cardstock papier. Die ik gewoon op deze manier heb uitgeknipt. Ik heb een kaart van de Cricut gepakt. En vervolgens heb ik die maat overgenomen op het papier. En zo de kaart nagemaakt. Het papier vouwen we natuurlijk even dubbel, zodat hij in de kaartenmap kan. Als je folie van Cricut zelf gebruikt, dan is dat natuurlijk al op maat geknipt. Bij dit folie moet je het even op maat knippen, dus dat ga ik doen. Ik plak het daarna wel vast met stickers van Cricut zelf. Je zou misschien ook eventueel schildersteep kunnen gebruiken, denk ik. En je moet natuurlijk weer zorgen dat het goed strak zit. Dan moet je niet vergeten om de foil tool in de Cricut te plaatsen. Ik hang meestal mijn mesje dan even aan de zijkant van de Cricut, want daar zit een soort magneetje. En dan plaats ik de foil, kijk, dan plaats ik de foilpen in de houder. Ik ben wel erg benieuwd of het is gelukt en hoe het resultaat is. Dus daar gaan we even naar kijken. Haal het plakband er even af weer. Vaak kan je dat ook nog wel nog een keer gebruiken. Als je vlak daarna nog een kaart gaat maken, dan kan je hetzelfde tape gebruiken. Dus even kijken. Ah, het staat er wel aardig op. Ja, het ziet er goed uit. Ik weet niet of je op de camera ook de regenboog kan zien. Maar hij heeft wel duidelijk een regenboog. Kijk, dit is het resultaat. Nou, je ziet eigenlijk de tekst heel erg goed. De hartjes zijn in het symbool niet helemaal uitgelijnd. Maar hij ziet er eigenlijk wel goed uit. Jammer dat je niet helemaal de kleur ziet, maar hij heeft wel echt een kleurverloop. Als je goed kijkt zie je bovenaan blauw, dan roze en dan geel en dan nog een andere kleur. Kijk, hier zie je beide kaarten naast elkaar. En dan zie je eigenlijk dat je geen verschil ziet. Ja, de kleur is verschil. De ene is zilver en de andere regenboog. Maar het ziet er gewoon hartstikke goed uit verder. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik heb nog wat besteld bij Amazon, dus dat komt eraan. Ik ben erg benieuwd hoe dat gaat worden. En ik hoop nog meer van dit soort filmpjes te maken waarbij je andere spullen met de Cricut machine gaat gebruiken. Tot de volgende keer!